Dit is Nyunsu Phu Sranang. Mennonieten gaan door met grootschalige ontbossing in het binnenland van Suriname, dat zegt milieuactivist Erland Sleur. Meerderheid DNA lijkt voor in staat van beschuldigingsstelling ex-ministers te zijn. Deadline nadert. Nieuw protocol voor goudwinning in Moeroekreek ondertekend. In 10 maanden tijd 1,8 miljard Amerikaanse dollar geleend. Effectief 596 miljoen Amerikaanse dollar bijgeleend. Aldus minister Wijneman. Interpol wijst tweede verzoek Suriname om hoefdraad op red notice te plaatsen af. Staatsolie Petronas blok 52 kan binnen 18 maanden ook olie opleveren. President Simons aangekomen in Brazilië voor gesprekken over economie, landbouw en veiligheid. President Simons onderscheidt Surinaamse wetenschapper Rudy van Els in Brazilië. Rabin Parmesar verspreidt ongefundeerde leugens over gestolen zetels door de VHP. Meningen verdeeld over eerste jaar regering Simons. $500.000 voor WK-rechten terwijl begroting nog niet is goedgekeurd, stelt Mahinder Yogi. CCJ veroordeelt Suriname in zaak Ramsamoy tot betaling $30.000 Amerikaanse dollar. Dit is Nyunsu Phu Sranang. Milieuactivist Erland Sleur meldt dat Mennonieten doorgaan met grootschalige ontbossing in het Tibiti-gebied, ondanks waarschuwingen van de autoriteiten. Hij bezocht het gebied en gebruikte een drone om de ontbossing vast te leggen. President Jennifer Siemens heeft eerder aangegeven dat er geen bossen gekapt mogen worden voor landbouw. Sleur benadrukt dat de regering moet ingrijpen door de machines van de Mennonieten in beslag te nemen. Hij vraagt zich ook af waarom er gewacht wordt op een milieueffectenrapportage, terwijl de wet al helder is. Inheemse gemeenschappen zullen de negatieve gevolgen van de ontbossing ondervinden en verdere ontbossing zal bijdragen aan klimaatverandering. Parlementariër Krishna Matoira vindt dat het lenen van geld een te gemakkelijke oplossing is en vraagt zich af waarom president Simons dit niet eerder heeft genoemd. Zij zegt dat de geloofwaardigheid van de president onder druk staat door het onverwachte lenen voor sociale projecten. Matoura benadrukt dat een regering een duidelijk plan moet hebben om problemen op te lossen in plaats van alleen te leunen op leningen. Ze merkt op dat de huidige regering vooral bezig is met het racehuffelen van ambtenaren en buitenlandse reizen. Hoewel ze enkele positieve veranderingen ziet, zoals minder volgauto's en meer investeringen in onderwijs, mist ze significante verbeteringen. De Nationale Assemblée, DNA, moet snel beslissen over de klacht van procureur-generaal Garcia Parag-Singh om voormalig ministers Bronto Somoharjo, Riyad Nur Mohammed en Gilmore Hoefdraad in staat van beschuldiging te stellen. De deadline is 9 juni, maar commissievoorzitter Rabin Parmesar zegt dat er geen reden tot paniek is. De commissie heeft hoorzittingen afgerond en werkt aan een eindverslag. Politieke steun lijkt aanwezig voor de zaak, met steun van VHP en NPS. Als DNA instemt met de vordering, volgt strafrechtelijke vervolging, maar de rechter beslist over schuld of onschuld. De komende dagen moet DNA meer duidelijkheid geven, maar er is nog geen vergadering ingepland. Vertegenwoordigers van de overheid, de Matawai-gemeenschap en Zijin Roosbel Goldmines NV hebben een nieuw protocol ondertekend voor het beheer van het Moeroekreekgebied. Deze overeenkomst, ondertekend op 28 mei 2026, moet zorgen voor meer structuur, toezicht en transparantie in goudwinningsactiviteiten. Een beheerstichting zal het gebied beheren en lokale goudmijnbouwers worden geregistreerd. Een monitoringscommissie houdt toezicht op de afspraken. Voorafgaand aan de ondertekening vonden overleggen plaats over veiligheid, samenwerking en gemeenschapsontwikkeling. Bij de bijeenkomst waren onder andere aanwezig minister David Abiamofo van Natuurlijke Hulpbronnen, NH, minister Harish Monorat van Justitie en Politie, Juspol, minister Michela Huur van Regionale Ontwikkeling, RO, grandman Leslie Valentijn van Matawai, districtscommissaris Ruud Bailey van Boven Saramacca en vertegenwoordigers van Zijin Roosbel Goldmines NV.
Minister Adeline Weinerman van Financiën en Planning heeft bevestigd dat de regering Simons Rusland sinds 16 juli 2025 ongeveer 1,8 miljard US-dollar heeft geleend met een effectieve bijkomst van 596 miljoen US-dollar. Waarnemend president Gregory Rusland gaf aan dat de huidige regering oude leningen heeft afgelost. De vorige regering Santoki Brunswijk leende in 5 jaar ongeveer 2,2 miljard US-dollar. Weinerman legde uit dat de huidige leningen onder andere bestaan uit 2 obligaties en dat er ook een social bond is voor projecten in gezondheidszorg, onderwijs en andere sectoren. Suriname heeft voor de 2e keer een verzoek ingediend bij Interpol om voormalig minister van Financiën Gilmore Hoefdraad opnieuw op de Red Notice-lijst te plaatsen. Dit verzoek is afgewezen, zoals blijkt uit correspondentie van Interpol van 26 mei 2026. In de documenten wordt vermeld dat Suriname begin dit jaar opnieuw om internationale signalering heeft gevraagd. Maar Interpol heeft wederom besloten het verzoek niet goed te keuren. De Commissie voor de Controle van Interpol-bestanden bevestigt dat Hoefdraad momenteel niet op een Interpol Notice of Diffusion staat. Hoefdraad wordt in Suriname gezocht vanwege veroordelingen in verschillende strafzaken. Suriname kan binnen 18 maanden een belangrijke stap zetten in de ontwikkeling van zijn offshore olie- en gassector. Staatsoliedirecteur Anand Jagesar hoopt dat in blok 52, geëxploiteerd door Petronas, een commerciële olievondst kan worden bevestigd. Eerder zijn er al 3 gasvondsten in dit blok gedaan, waarvan de grootste, Sloanea, commercieel verklaard is. Petronas onderzoekt ook de aanwezigheid van olie in hetzelfde blok. Suriname wil zich ontwikkelen tot een belangrijke olie- en gasproducent in Zuid-Amerika en deelt geologische kenmerken met buurland Guyana, waar al grote olieontdekkingen zijn gedaan. Daarnaast werkt Total Energies aan het GranMorgu-project in blok 58 met een verwachte productie start in 2028. Een politieagent van de afdeling fraude ontdekte op vrijdag 29 mei 2026 dat er was ingebroken in een container op het terrein van politiebureau Geiersvleit. De agent wilde medicamenten in de container plaatsen, maar het slot was vervangen. Na het openbreken van het nieuwe slot bleek dat 11 van de 15 kokers met kwik waren gestolen. Het onderzoek wordt overgedragen aan de afdeling kapitale delicten. President Jennifer Simons is naar Brazilië gereisd voor een officieel werkbezoek dat gericht is op economische samenwerking, landbouwontwikkeling, veiligheid en regionale integratie. Ze wordt vergezeld door 5 ministers en een technische delegatie. Tijdens haar bezoek zal ze overleggen met president Luiz Inácio Lula da Silva om strategische samenwerking te bevorderen. De ministers bespreken verschillende onderwerpen, zoals luchtverbindingen, sociale programma's, landbouw en defensie. Na het bezoek aan Brazilië reist de delegatie door naar de Dominicaanse Republiek, met als doel buitenlandse investeringen aan te trekken, vooral in agrarische en toeristische sectoren. De terugkeer is op 2 juni. De presidenten Jennifer Simons van Suriname en Luiz Inácio Lula da Silva van Brazilië hebben hun samenwerking versterkt door tientallen concrete afspraken te maken op verschillende gebieden, waaronder economie, sociale ontwikkeling en veiligheid. Een belangrijk resultaat is de modernisering van handelsafspraken en de focus op landbouwuitwisselingen. Daarnaast is er aandacht voor energie, met plannen voor samenwerking op olie, gas en hernieuwbare energie. Het verbeteren van transportverbindingen en samenwerking tegen criminaliteit zijn ook prioriteiten. Gezondheidszorg en sociale ontwikkeling zijn belangrijke punten, met afspraken over armoedebestrijding en huisvesting. Tot slot willen beide landen hun samenwerking binnen internationale organisaties versterken.
De Surinaamse academicus Rudy van Els is onderscheiden met de ereorde van de Palm in de graad van commandeur door president Jennifer Siemens. Deze onderscheiding is gegeven vanwege zijn grote bijdrage aan de ontwikkeling van Surinaams talent en de samenwerking tussen Suriname en Brazilië. Van Els heeft vele jaren Surinaamse studenten en instellingen geholpen zonder vergoeding. Zijn werk heeft bijgedragen aan onderwijs en duurzame ontwikkeling. Tijdens haar bezoek aan Brazilië sprak Siemens ook over de succesvolle samenwerking met de Braziliaanse president Luiz Inácio Lula da Silva en het 50-jarig jubileum van diplomatieke betrekkingen. Het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg, BOG, heeft een grote donatie van de Braziliaanse overheid ontvangen om de nationale gezondheidszorg te ondersteunen. De donatie, overhandigd door ambassadeur Felipe Costi Santa Rosa, omvat 100.000 doses van het pneumokokken geconjugeerd vaccin, 1500 COVID-19 testen en 200 doses tafenokine voor malaria. Volgens Richard Katomo van het BOG is deze hulp gevraagd om vaccinatieactiviteiten te versterken en gezondheidsdoelen te behalen. De vaccins zijn opgeslagen en maken een hervatting van de vaccinatiecampagne mogelijk, gericht op kinderen onder de 5 jaar. Healthworkers zijn getraind en kunnen nu het programma starten. De schenking versterkt de samenwerking tussen Suriname en Brazilië op gezondheidsgebied. Glenn Geerlings, de echtgenoot van president Jennifer Siemens, reist opnieuw mee op staatsbezoeken naar Brazilië en de Dominicaanse Republiek. President Siemens had eerder duidelijk gemaakt dat haar echtgenoot geen officiële rol zou hebben. Dit roept vragen op over zijn aanwezigheid bij belangrijke diplomatieke bijeenkomsten, aangezien deze bezoeken met publieke middelen worden gefinancierd en invloed suggereren. Glenn Geerlings was ook betrokken bij gesprekken met Guyana en aanwezig in Colombia, wat de indruk wekt van een parallelle rol zonder verantwoording. Siemens, die voor transparantie pleit, moet uitleggen waarom haar echtgenoot Glenn Geerlings steeds bij internationale ontmoetingen is, als hij geen rol heeft in het staatsbestuur. ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk heeft zich fel verzet tegen de uitspraken van ondernemer Pox Kadjaraj, die volgens hem onwaar zijn en spanningen tussen bevolkingsgroepen in Suriname kunnen aanwakkeren. Hij was vooral verontrust over het feit dat de interviewer geen racistische opmerkingen corrigeerde. Brunswijk ontkent beschuldigingen dat hij geld vroeg voor investeringsprojecten. Hij roept de samenleving op om niet te vechten over deze uitspraken en benadrukt dat Surinamers samen moeten werken. Ondanks de beledigende uitspraken overweegt hij geen juridische stappen te ondernemen en biedt hij Kadjaraj zijn vergeving aan. Brunswijk zegt dat hij nu anders omgaat met dergelijke situaties dan in het verleden. Suriname heeft opnieuw problemen op de Johan Adolf Pengel luchthaven, dit keer door een storing in het brandstofpompsysteem. Een KLM-vlucht van Paramaribo naar Amsterdam moest onverwacht stoppen in Cayenne, Frans-Guyana, om bij te tanken. KLM bevestigde dat vlucht KL 714 is aangepast door deze brandstofproblemen, maar er was geen tekort aan brandstof. Passagiers werden vooraf geïnformeerd over de noodzaak van de tussenstop, wat leidde tot vertraging. KLM volgt de situatie en houdt passagiers op de hoogte, maar het is nog onduidelijk of dit gevolgen heeft voor toekomstige vluchten. De KLM heeft opnieuw een vlucht uit Suriname omgeleid naar Frans-Guyana. Dit gebeurde nadat een eerdere vlucht dinsdag 26 mei 2026 al een tussenstop maakte in Cayenne voor brandstof. Passagiers ontvingen een e-mail waarin stond dat de wijziging kwam door minder beschikbare brandstof. KLM zei echter dat er geen brandstoftekort in Suriname is, maar noemde het een operationele situatie met de brandstofafhandeling op de Johan Adolf Pengel luchthaven. Deze tegenstrijdige informatie leidt tot verwarring onder passagiers over de werkelijke situatie. Er is meer duidelijkheid over de brandstofkwestie rond KLM
op de Johan Adolf Penge luchthaven in Suriname. Eddie Frenkel van Staatsolie zegt dat er geen brandstoftekort is. Het probleem betreft een betalingsgeschil tussen KLM en GoTo, de dochtermaatschappij van Staatsolie. KLM zou een airport fee niet hebben betaald, waardoor GoTo al meer dan een jaar voorschotten heeft gegeven. GoTo eist dat KLM eerst betaalt voordat er brandstof geleverd wordt. KLM heeft GoTo in kort geding gedagvaard. De zaak is op 29 mei 2026. NDP-fractieleider Rabin Parmesar heeft in een interview gewaarschuwd voor te hoge verwachtingen over de olieinkomsten van Suriname. Hij zei dat sommige politieke partijen denken dat er al in 2028 veel geld uit de olieindustrie zal komen, maar dat de productie pas eind 2028 begint. De echte inkomsten worden pas in 2029 verwacht, vlak voor de verkiezingen van 2030. Parmesar vindt dat de samenleving eerlijk moet worden geïnformeerd en benadrukt dat goed financieel beheer belangrijk is. Ook moeten de Rekenkamer en Klad sterker worden. NDP-fractievoorzitter Rabin Parmesar verspreidt ongegronde beschuldigingen dat de VHP zetels heeft gestolen en niet eerlijk 14 zetels zou hebben behaald. Deze beschuldigingen ondermijnen het vertrouwen in de democratie, ondanks het ontbreken van bewijs. Geen rechter, verkiezingsautoriteit of internationale waarnemer bevestigt zijn claims. Het officiële OAS-rapport stelt dat er geen bewijs is van verkiezingsfraude. Parmesar lijkt twijfels en woede te zaaien binnen zijn achterban, wat gevaarlijk is voor de samenleving. Politieke leiders moeten voorzichtig zijn met zulke uitspraken. Als hij bewijs heeft, moet hij dit naar justitie brengen. Anders verspreidt hij ongefundeerde beschuldigingen, wat niet past bij zijn positie. Suriname verdient verantwoordelijke politici. Er is een discussiesamenleving gaande over het bedrag dat de staat zou hebben betaald voor de uitzendrechten van het WK 2026. DNA, lid Mahinder Yogi, vroeg de regering naar informatie over een betaling van $500.000. Vicepresident Gregory Rusland verduidelijkte dat het de 12e keer is dat STVS het WK uitzendt en dat de licentiekosten dit jaar $450.000 Amerikaanse dollar bedragen. De overheid betaalt de helft, terwijl STVS de andere helft via sponsors moet ophalen. STVS heeft ook sublicentierechten verleend aan Telesur en SRS Radio voor een brede dekking in Suriname. STVS-directeur Raoul Abisoina zei dat de genoemde bedragen hem onbekend zijn. Een internationale veiligheidsoperatie in Latijns-Amerika en het Caribisch gebied, genaamd Orca 11, resulteerde in de inbeslagname van meer dan 3300 illegale vuurwapens en 56 ton drugs. De operatie vond plaats van 15 oktober tot 30 november 2025 en betrof 20 landen, waaronder Guyana, Suriname, Brazilië en Colombia. Bij de actie werden ook 8.701 mensen gearresteerd en grote hoeveelheden verdovende middelen geconfiskeerd. Interpol en de OAS benadrukten het belang van samenwerking in de strijd tegen georganiseerde criminaliteit en toonden aan hoe wapenhandel vaak samenhangt met andere vormen van criminaliteit. Ex-minister Gilmore Hoefstraat wordt beschuldigd van onrechtmatige handelingen met medeweten van staatsinstellingen. Ex-minister Bronto Somoharjo wijst ook op betrokken ambtenaren. Deze verklaringen wijzen op corruptie binnen het bestuur van Suriname, waarbij politieke loyalisten worden aangesteld. Betalingen van 5 miljard Surinaamse dollar aan illegaal geïnde gelden en andere verdachte transacties verhogen de argwaan. Het artikel stelt dat multinationals investeren in de olieindustrie, maar de bevolking zal hiervan weinig profiteren door corruptie. De Nationale Assemblée kan ingrijpen door beschuldigingen tegen de ex-ministers goed te keuren, anders wordt corrupt bestuur genormaliseerd. Een jaar na de verkiezingen van 25 mei 2025 zijn de meningen over de regering Simons Rusland verdeeld.
Burgers, waaronder studenten en docenten, zien weinig veranderingen ten opzichte van de vorige regering. Een student zegt dat veel beloften uit de verkiezingscampagne nog niet zijn waargemaakt en dat de middenklasse verder wordt afgebroken. Een anonieme studente uit de teleurstelling over de werkgelegenheid voor afgestudeerden en het lage salaris. Docent Gloria de Mees vindt dat evaluaties breder moeten worden bekeken en dat de regering ruimte moet krijgen. Ook burger Guno Blanker wijst op het gebrek aan uitvoering en pleit voor daadkrachtiger leiderschap, vooral rondom de inkomsten uit olie en gas. Assembleelid Jeffrey Lau krijgt steun voor zijn voorstellen over de Comptabiliteitswet 2024. De behandeling van de wet is uitgesteld, zodat minister Wijnerman tijd heeft om de voorstellen uit te werken. De regering stelt de wet uit tot 2029 vanwege onvoldoende voorbereiding. Er is discussie over een gefaseerde invoering. Parlementariërs benadrukken de noodzaak van goede controlemechanismen tegen 2028, wanneer Suriname inkomsten uit olie wordt verwacht. Er wordt gewerkt aan een aangepast implementatieplan met evaluaties elke 6 maanden. De huidige situatie komt door onvolledige voorbereiding bij de wet. Lau pleit voor het in werking treden van uitvoerbare onderdelen, zodat de samenleving betere transparantie en financieel bestuur kan verwachten. Bijna een jaar na de verkiezingen merkt VHP-assembleelid Krishna Matuera op dat er weinig veranderingen zijn die tijdens de campagnes door de regering zijn beloofd. Ze is kritisch over het functioneren van de Nationale Assemblée, DNA, en benadrukt dat er slechts 6 wetten zijn behandeld, wat zij te weinig vindt. Matuera pleit voor betere planning en communicatie met fractieleiders en voor vaste vergaderdagen. Ze verwijt de regering ook nepotisme en een gebrek aan visie. Matuera ziet geen economische vooruitgang en wijst op schandalen binnen het bestuur. Het ministerie van Binnenlandse Zaken, BIZA, heeft zijn interne controle verbeterd om te zorgen dat taken volgens de wet worden uitgevoerd. Minister Marinus B. benadrukt dat het ministerie transparant moet zijn en dat hij wekelijks overleg heeft met de directie. Hij gebruikt de periode onder voormalig minister Somo Hartjo als leermoment om verbeteringen door te voeren. B. wil het imago van het ministerie verbeteren en werkt aan een corruptievrije overheid door ambtenaren bewust te maken van corruptie. Ook pleit hij voor een slanker overheidsapparaat en heeft al besparingen gerealiseerd, waaronder het schrappen van ambtenaren die in het buitenland waren. VHP-assembleelid Mahinder Yogi stelde dinsdag vragen tijdens een vergadering over de uitgaven voor de uitzendrechten van het WK-voetbal dat in juni in de VS, Canada en Mexico begint. Volgens Yogi heeft de regering ongeveer $500.000 Amerikaanse dollar uitgegeven aan de Surinaamse televisiestichting STVS, zonder dat er een begroting is goedgekeurd. Hij benadrukte dat STVS verantwoordelijk is voor de uitzendingen en vroeg naar de redenen voor de aankoop van de rechten en hoe het geïnvesteerde bedrag terugverdiend zal worden. Verder vroeg Yogi of particuliere bedrijven geïnteresseerd waren in de uitzendrechten en verzocht hij de regering om alle relevante informatie aan de Nationale Assemblée te verstrekken. De Haïtiaanse ondernemer Jean Sayamixon heeft kritiek op de Surinaamse regering die onlangs 2 waterpompen van Guyana heeft geleend. Hij geeft aan om gratis soortgelijke pompen te leveren als men contact met hem had opgenomen. Saya vindt dat het volk in Suriname niet wordt gewaardeerd en is moe van de voortdurende beloftes van politici. Hij merkt op dat buitenlanders beter worden behandeld dan de eigen bevolking. Ondanks de ontdekking van natuurlijke hulpbronnen zoals goud en olie ziet hij geen verbetering in de levensomstandigheden. Hij wijst op de slechte gezondheidszorg en het gebrek aan voorzieningen voor toekomstige buitenlandse werknemers in de oliesector. President Jennifer Siemens blikte tijdens een persconferentie terug op de verkiezingen van 25 mei 2025.
Ze sprak over de vorming van een brede coalitie die in juli, na wat moeilijkheden, succesvol werd. Siemens benadrukte dat er veel moet veranderen in Suriname, zoals gesignaleerd door de samenleving en jongeren. Haar regering heeft stappen gezet, zoals het stabiliseren van de economische koers en het aanpakken van scholen die vervallen. Siemens erkende dat Suriname een complex land is met vele belangen, waardoor veranderingen stapsgewijs moeten gebeuren. Haar belangrijkste doel is om een basis te leggen om het systeem te herstellen dat in de afgelopen 60 jaar is beschadigd. Bewoners van Houttuin en omliggende gebieden in Wanica hebben bezwaar gemaakt tegen de plannen van Halliburton voor een opslagfaciliteit voor radioactieve materialen. Ze maken zich zorgen over de impact op het milieu, de volksgezondheid en de veiligheid, vooral omdat de faciliteit boven de Zanderij Aquifer zou komen. De bewoners wijzen op risico's zoals lekkages en overstromingen en bekritiseren de NMA vanwege gebrek aan transparantie en expertise. Ze vragen om geen toestemming voor het project, een onafhankelijk onderzoek en dat moderne wetgeving voor stralingsbescherming wordt ontwikkeld. Ook willen ze alternatieve opslaglocaties onderzoeken. Het Caribbean Court of Justice, CCJ, heeft besloten dat de staat Suriname de rechten van Derek Anand Ramsamoy heeft geschonden tijdens zijn detentie van oktober 2020 tot september 2022. Suriname moet Derek Anand Ramsamoy $30.000 betalen voor gezondheidsschade. Ramsamoy, een burger van Trinidad en Tobago, klaagde over onmenselijke behandeling en gebrek aan juridische bijstand en medische zorg tijdens een corruptieonderzoek. Hij werd 17 dagen incommunicado vastgehouden en kreeg geen noodzakelijke medicatie. Dit leidde tot een herseninfarct en blijvende gezondheidsproblemen. Het CCJ heeft Suriname verantwoordelijk gehouden en bevestigde haar bevoegdheid op basis van het herziene verdrag van Chaguaramas. De Stichting Volkshuisvesting Suriname, SVS, heeft niet genoeg gegevens over hoeveel woningzoekenden al een woning hebben ontvangen. Waarnemend directeur Adilio Vrede zegt dat het verzamelen van deze data jarenlang moeilijk is geweest. Er is geen duidelijk percentage van woningzoekenden die een woning hebben gekregen, vooral omdat gegevens vaak niet worden doorgegeven als werkgroepen worden ontbonden. Vrede legt uit dat de bestanden van de SVS vervuild zijn, waardoor percentages niet te berekenen zijn. De stichting wil zelf woningbouwprojecten ontwikkelen en beter zelf de data beheren. Ook is er een probleem met het delen van informatie met andere instanties. Minister Stanley Suropawiro van Grondbeleid en Bosbeheer heeft het ontslagverzoek tegen SBB-directeur Ruben Ravenberg ingetrokken. Ravenberg beweert dat Suropawiro onterecht de bestuurders salarisverhogingen gaf zonder de juiste documenten. Daarnaast zegt Ravenberg dat het bestuur over hem heeft gelogen zonder bewijs. Ravenberg is niet van plan zich opnieuw aan te melden bij SBB en is bereid zijn functie neer te leggen volgens de wet. Het ministerie moet nu de volgende stappen bepalen. President Jennifer Siemens heeft tijdens een persconferentie gezegd dat giraal betalen deel uitmaakt van het digitaliseringsbeleid van de regering. Ze benadrukte dat overheidsservices verder gedigitaliseerd moeten worden. Na bezoeken aan Brazilië en de Dominicaanse Republiek wil Suriname onderzoeken hoe zij vergelijkbare systemen kan invoeren. Met de verwachte komst van meer toeristen en werknemers voor de olie- en gasindustrie moet het betalingsverkeer eenvoudiger worden. De president hoopt volgende maand een keuze te maken uit voorstellen van bedrijven voor de digitalisering. Momenteel zijn de bestaande betalingssystemen in Suriname onvoldoende verbonden, wat verbeterd moet worden.